dit jaar gekozen is, dat zijn de 4 jaargetijden. Hè? En dat wordt ook weer onderverdeeld in 9 grote elementen. En door en hier zitten weer allerhande groepen die daar een uitbeelding aan geven of zijdelings met te maken hebben. En er werd in de Oprichterstraat een belke rinkelen. En dit is dus de eerste deelnemer, dat gaat de studio openen. Dat is een paar jaar geleden ook al hier geweest. Dat komt uit Genk, ook daar is altijd een heel groot evenement in juli. En daar is hij ook bij betrokken. In mei is dat, 1 mei, de operade. En de dulp heeft erop. Dus Jampie Trippaert, die komt met zijn bel de optocht openen. We hebben het gelukt voor het begin van de optocht geschoten, we hebben er met een stuk. Ik denk dat ze er strak terug kunnen, die de berg op. Als we de tweede keer weer op misschien slechts speciaal voor zal zijn. Jampie, heet u even welkom. Heel blij dat ik hier bij deze fijne mensen mag vertoeven. Dank u. Dank u, Jampie. Laat de bel rinkelen. We kunnen veel beginnen met een optocht. Aandacht! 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 Voorzien aan de gang. Goedemiddag allemaal. Goedemiddag allemaal. Goedemiddag allemaal. En achter Jampie komt dadelijk het stalen ros van het Totaal Theaterroute Sertogenbos, hier de Bochum. Dat kunnen we allemaal van wie af. We kunnen er trots op zijn als culturele stoet dat voor jou Mevers hebben de stad en land afgezocht en allerhande andere culturele evenementen bezoekt om daar weer groepen uit te horen die dan hier in Bergen de Maas kunnen langskomen. We hebben ook beveiliging, je weet wie tegenwoordig gaat met grote evenementen en deze week helaas weer metgemaakt in Spanje. Ook Berg is beveiligd en dat hebben we hier met politie te peert op het stalen ros. Ik heb Jonas en Frans langs. Geef een applaus. Dank u. Met een knibuigje. Jampie, dankjewel voor het openen. En graag tot straks. Met een knipoog naar de Jules Verne verhalen die toen zijn titel weet verhoed wordt. Met dat ook wens in deze apparaten geboet. En alles bezig, de flitsbal, de sirenes. Hij mag goed eens uitschrijven. Hij corrigeert alles wat hier langs de stoet eventueel moet gebeuren. Hij peert af en toe een haver, blikje of een suikerklontje. We zien voor geen peert wat je in de gang kunt zetten. Dan kan de andere even daar niks mee beginnen. En dan zit vooral in het Sertogenbos met het peert. We gaan vannacht naar 3 uur mag met de eerste scène. Dat is de scène van jaarlijksfeest. Iedereen is wel een keer jurk per jaar, tenminste de meeste wie toch wel. En dat wordt gevierd in verschillende hoedanigheden. En wie verjaardag werd ook natuurlijk lekkere muziek bij. En we hebben hier voor u het Wilhelminus muziekkorps uit Sliedrecht, bij Rotterdam. Dan wordt je dadelijk verklappen als ze langskomen. 80 jaar bestond ze al ruim. Met 5 elementen, een showband, een jeugdshowband,
Faceband Bakker hebben ze die Big Band Blast en de drum van Vaar, Music for You. En dat allemaal in één grote band. En ze spelen de welbekende tune Sanchez for Children. Vroeger nog een tune geweest van een voetbalprogramma op de radio op de NCRV. Word ik gecorrigeerd in een hele moderne uitvoering dan. Oh, jullie heten wel Elvis, ja, dat had ik al verteld. Dat hebben jullie niet gehoord. Dankjewel, Wilhelmus, muziekkorps uit Sliedrecht. Welkom hier in Bergen de Maas, welkom hier in Limburg. En dank voor jullie optreden. Nog een hele fijne optocht voor jullie gewenst. Er staan nog veel mensen op jullie te wachten. Ook jullie die aan de rivier gewend zijn. En dan vrije, nog meer verjaardagsscenes. Beroerd gebeeld door Stichting Bergemeen, afdeling Sittard. Ze doen voor de derde keer met hier in de culturele stoet. En dit jaar is het thema Wij vieren ook feest. Ze beelden allemaal en een taartpunt doet. Je show je taartpunten. Hoera! En als ze zich bijeenvoegen, liever maar één grote kook. Deze groep is weer geadopteerd door van de Valk Hotel, hier in Stein-Urmond. Mochten sponsoren dit jaar er allemaal bij vermelden, want ja, zonder sponsoren kreeg de optocht niet meer geregeld. Nu wordt het er allemaal met vervoer hier naartoe gebracht weer. En dat ging niet meer voor niks. Ja, ik ben Rio. En terwijl natuurlijk ook in de praalwagen bij het thema verjaardagsfeestjes. Ja, moeten we even verklappen. Voor de Stichting Bergemeen is Sittard met een taartpunten. En de Jurgen is trakteerd, maar de Jurgen kreeg ook de cadeautjes. En daarvan dan ook de praalwagen. De geboet is door de buurt Nederheinde. En geadopteerd is door de Wartsmee Geert Limburg, de cadeautjeswagen. En op de wagen, helemaal in de dop, als nieuwe deelnemers van de stoet, Senna Franke, Sarah Wessels, Dean Meeks en Kevin Meeks. En de man op de tractor geen anoniem hebben. Ik hoop niet ook. Het thema is herfst. De herfst van 21 september tot 21 december, dat is dan de astronomische herfst. De weermannen die beginnen door al op 1 september met.
Dan gaan de buien weer verkleuren, ze gaan het blad verlezen, de vogel die gaan weer vertrekken. En in de tijd is ook het jachtseizoen en ze komen vooruit aan het Hubertusfeest. En de heilige Hubertus van Luc, en dan met nog weer de Peurleuver, die leefde van 655 tot 727, wordt de laatste bisschop van Maastricht en de eerste van Luc. Hubertus door de zoon van hertog Acatimia en leidde een werelds leven, dat zijn over de groot van. En ik heb de groep Sanglier de Alain uit de Belgische Alain, de gewilde zwijnen. Met een bellen, dat hoef ik dus eerst te vertellen. In 2011 zijn ze begonnen met 6 wild zwijnen. Inmiddels al de uitgebreid. 32 leden zijn ze met animaskers, wat ze in die hebben, die worden 14 kilo. Als straks een opleg zou het opnieuw zijn. De zwijnengroep Sanglier de Arlon komen ze helemaal naar Berg toe. Ze zijn, dat ze zo uniek zijn, een paar jaar geleden ook toegetreden tot de Federation of European Carnival Cities. En ze komen dus op heel veel plaatsen in Europa. Namens de stad Arlon in België zit al. Het is de eerste keer dat ze Nederland zijn en Bergen de Maas heeft daar de primeur met. Dus een prachtige groep. Mooi zijn even voor klap, zien we het bijna af gewoon. Merci en au revoir in Bergen de Maas. In de herfst begint het jachtseizoen en daar wordt natuurlijk ook gejaagd. En dat zijn de groepen voor die dat doen. We hebben ook wat muziek bij, dat is in dit geval de jachthorende groep uit Wiemersmeer, Belsch, Zutendaal. Daar komen ze vandaan, de jachthorende groep De Gezellen uit Zutendaal. Met een prachtige wagen, dat hier door 2 Friese paard getrokken wordt. En een wagen van het koetsbedrijf Het Gouden Wiel uit het Belgische Dilsem. En dat is dan het klaroen, het jachthorenkorps. Ik kan nog even blozen hier van mij. Heugelijk. Groep De Gezellen uit Zutendaal, Wiemersmeer, België, dankjewel, dankjewel. Met een signaal overzien de verloop van de jacht aan. Overal worden weer bepaalde melodieën voor om aan te geven voor de jagers of aan kosten gewoon. En daar werd ook de groep trouwens sessie door het administratiekantoor AH uit Elsen geadopteerd. De volgende is een praalwagen, goed door de buurt Kerksvoort, Schoorweg en door de gemeente Steen geadopteerd. Het beeld natuurlijk op de Hubertusfeest weer. De Hubertus ging in de tijd op jacht en op goede vrienden, dat was eigenlijk vermooien, dat was Jean. En wie natuurlijk wat hert zag over het neerschieten en wie het hert nog toekeek, komt door een wat kluis tussen die heurers. En toen heeft Hubertus zich al bekeren, toen heeft erin gezien van hey, ik ben op de verkeerde weg terechtgekomen. Is ze nou ook toegetreden
tot het geluif en is er nog weer bisschop geworden. De heilige Hubertus, hij zag het op het laatste moment alsnog in. De praalwagen van de buurt Kerkstraat, Sjoerweg. En een echte Hubertus, wat ik vertelde, hij kon dus oorspronkelijk uit Luc. 654 tot 727 heeft hij geleefd. En na dat incident is er dus later op aanwijzing van onze levenier via het kruis een schim gekomen en hij zag, toen moest hij naar Lambertus gaan, dat was toen nog niet de bisschop van Maastricht. Hij heeft zich toen bekeerd en is later ook nog bisschop geworden van de stad. Nog meer geschiedenis kan ik nog vertellen. In de tijd waren Maastricht en Tongeren de grote stij, waar zich alles vestigde, maar door in de tijd van Lambertus worden die heel erg onveilig, zo rond 718. En toen heeft er de bisschoppelijke zetel verwoest naar Luc. En hij had ook de overblijfselen van Lambertus in de voorganger metgenomen door Luc. En die is dan weer opnieuw begraven geworden. En als we hier opgaan in de herfst, is het jachtseizoen alweer wie bekeken is, dan gaan we richting 31 oktober, 1 november. 1 november is bij ons Allerheiligen, de Nacht aller Zielen. En vroeger bij de oude Kelten, dat wordt 1 november nieuwjaar. En dus 31 oktober wordt oudjaar. En daarmee wordt dan een feest gehouden om de boze geesten te verdrijven. Ze meenden toen dat de lui wat in het afgelopen jaar overleden waren, dat die op oudjaar, dus op 31 oktober, weer uit een graaf opkomen om dan weer levende lichamen te kunnen gaan bezitten. En daarmee hebben ze dus allerhande feesten georganiseerd om die duivels, die geesten en heksen, om die dan te verdrijven. En daar is Halloween door ontstaan. Bij de Kelten hadden dat Soul. En de Amerikanen hebben het later natuurlijk anders kon commercialiseren. En in deze groep zit je dus in een groep heksen. Het zijn gebruikelijk al jarenlang zwanheksen. Maar als ik vertel welke groep dat is, dan zult je zeggen, ah ja, maar die kennen we. Het is namelijk weer de groep van Tinekes Jewels uit de Rumming. En die worden dan geadopteerd door Hansedranken uit Linnen. Ja, dat lijkt niet van één, dus dat gaat je goed. Tinekes Jewels, die zal ik u nog een paar keer vernemen. Die zorgen altijd voor prachtige kostuums hier in de stoet. En er zijn ook nog andere deelnemers die door Tineke gekleed zijn geworden. Dat zijn toch lief heksen, hè? Dat wist toch geen in Amsterdam op 31 oktober. Dus zo eens als ze nog wel eens op de bezem willen zitten. Zijn er nu 1 zetsbezems of 2 zetsbezems? Wat gaan de beste met dans? Namens van Tinekes Jewels uit Rumming, wederom bedankt voor je deelname. Het was de Gloewalla. Ik weet niet hoeveel jaar het is voor mij al. Toen het afgelopen maandag al zo gehad dat we binnenkort een jubileum toch moeten gaan aanbieden. Ja, en bij Griezelen, daar waren natuurlijk een paar jaar ook de vleermuizen bij. En dit is weer een van de eerste wat we met gaan maken van het Stelsentheater. En hier is Olaf zelf, Olaf Leonard. Eigenaar van het Stelsentheater uit Bielefeld. Schon seit jaren hier in Berg aan de Maas. Ook heute danke, dass du wieder hier dabei bist. Mit deinen Fliegerboys. Maar er komt er nog meer straks. Ook al jaren deelnemer hier in Berg aan de Maas. Met de praalwagen erachteraan. Nou, zij is door het Fonds Sociale Instellingen geadopteerd. Ook hij moest een lange weg maken uit Bielefeld. En ik kreeg van de praalwagen Halloween, gemaakt door de Bergse Vriendenclub en geadopteerd door de provincie Limburg. Alle horen, de graven, Jos en Scheef, met Kneuk, die van boven het graaf zijn uitgekomen. De uilen, de krauwen boven in de boom.
aangekleed. De kale wagen is het zit er hier naartoe gekomen. Vanmorgen hebben ze nog alles erin gedaan in de bomen zo. Enkelschwink. Ook de groep die achter de bier werd. The Walking Dead. Goed gebeurd door het Tienertoneel Berg in de Maas. Die worden gisteravond ook al hier met Harry Potter. En nu beelden zien dus de Walking Dead doet. Achter de verhaalwagen van Halloween. De griezeleren. Nog meer leden van deze Bergse groep. Ja, het zijn allemaal dwaaien, hè? Die lopen ze wel niet. Het Tienertoneel, ondanks dat ze ruig goed zijn, stil zijn, mag je toch even voor ze klappen werden. Dat is toch een werk. Dat mag ik zeggen, hè? U lang best al dood. Heel lang, hè? Ja, dat is dus goed gechandeleerd doet. Dat heb ik met gemaakt, hè. Het is maar goed dat ze dood best zijn, denk ik. Ja, en zijn we nog even naar de griezels gekeken. We kunnen de volgende scène al. We gaan naar de winter toe. En de winter, daarover vertel ik het al even geleverd. We hebben die Marieke, komt uit Nederweert, met haar Schuipkes en twee bordercollies die ze gewoon in bedwang houden. Verschillende schuipkindjes hier ontdekken, kleine rassen. Er zit bij de Duitse heideschaap met de typische roodbruine kop. Nee, zit ze niet. Vertel zelf even. Nee, dit zijn alleen maar skudders. Het is een heel groepje. En het mooie aan deze skudders is dat ze mooi klein zijn en heel handig om mee te nemen voor ons. Willem, Jezus, Atten, Couché. En het mooie is om te zien bij deze skudders dat zowel de dames als de heren soms horens kunnen hebben. De heren daar met de wat grotere horens, maar hier hebben we ook een dame die heeft ook horens. Dus het is niet altijd zo dat als je schapen ziet met horens dat het mannetjes zijn. Het kunnen dus ook de vrouwtjes zijn. Het zijn net mensen, hè? Ik zeg er niks van. Dankjewel. Ja, het is goed dat je het zelf even uitlegt. Ik kan andere informatie hier weer gekregen. Prachtig. Ja, in de winter, hè, dan zeilen ze nog wel eens. En zie deed er ook met begrazingsprojecten, hè, dus we hebben er wel meer. Schuip, nee, DS50 aan wat zien nu met het. Dus ze gaat ook voor de gemeentes, waterschappen, natuurterreinen en zo rondom Weert, waar ze vandaan komen. Door deed ze dan ook het begrazen en ja, met sommige schuip en uiteraard die twee border collies erbij. Kan ze dus ook naar ons toe te gaan, zo wie we dat hier vandaag ook met maken. Wie gezegd, de scène winter zijn we aangekomen, winter uiteraard van 21 december tot 21 maart. En dan beginnen ook de dagen alweer te lengen, hè? Want dan zitten we weer op het keerpunt. Tuurlijk, het wordt dan ook een stuk kouder. Maar dan is het ook weer gemütelijk om binnen te zitten, hè? En dan staan de chefjes boeten te kijken. Kirchmuseum, we weten het allemaal, hè? We hebben allemaal de school gehad, 2016 jaar is onze leven geboren volgens de overleving. En ook daar gaat groepen dan op bezoek. Vrijdag al de verjaardag, met de geboorteman natuurlijk ook gevierd weer. Dus wie viert dat hier in onze regio kennen op 25 december. Er waren toen ook al het heilige onderweg. Toen waren de stoet, wat Simons te maken het langer, die zijn dus op 6 januari aangekomen. Het waren de 3 koningen. En die zijn ook hier in Bergen de Maas aangekomen. Je hebt al wiet lopen, hè, van Bethlehem tot Berg. Sinds ze pas vandaag aangekomen. Heel veel zijn Melchior, Caspar en Balthazar. Oftewel, ik mag het op nog vertellen, T-Meeks, Harry Driessen en Geert Heumakers. Jongens, we hebben de kameel gelaten.
Gumper, ik moet zeggen. Ik heb nog een kameel gezien, ik zag dat gebulten. Een taxi, ja dat was een taxi in dat tijd, ja. Nou Gumper, ga je een week geleden op de radio al beloofd, ik heb een kameel langs, nou. Dat is er. En een aardige tip. Je gaat straks naar de tent, hè. Dan komt de kameel ook, dan kun je gewoon ook foto's maken met de kameel. Dus met kleine erop, of jezelf erop. Straks moet nog een keersman, verklappen je gewoon vast, kun je ook straks foto's met gaan maken. Dat is nu een echte kameelendriever. En ook hier zou je nog vermelden, Tineke van de Tineke's Jewels Oeterming en ook deze kostuums weer gemaakt. De groep wat jullie straks met heksen ook langskomen. En dan werd uiteraard ook weer de praalwagen bieden, is tweeledig dit jaar. Over Kerstmis. Vuurop zijn voor de ouderwetse Kerstmis uitgebeeld, ze weer al honderden jaren kennen, of beter gezegd duizenden jaren. Hè. En een krakkemikkige, armzelig schuurtje met het strui. Op een zijgrond, daar is het verhaal ontstaan dat Maria bevallen is in een stal. En dat werd die uitgebeeld, Maria en Jozef, door Nicole en Karel de Bond. En echt Jezus kindje, dat is hun eigen zoontje, of dochtertje. Dat kon ik even op afstand niet zeggen. Maar in ieder geval, hij stelt die Jezus voor. En op de achterkant van de wagen, daar zit de huidige kitsch en prularia uit Amerika. Dit is het oorspronkelijke verhaal. De Amerikanen die hebben daar hun kiersman van gemaakt, met cadeautjes aan de open haard. Dat zit van de achterkant van de wagen. Die mag ik ook even opklappen. Ja. Het stellen nog heilige dag aan de voorkant. En op de achterkant dan de Amerikaanse kitsch. Ziet we hier dat eigenlijk te veel hebben overgenomen. Ook de cadeautjes zijn naar de kerstmis gegaan aan de open haard. Voor wie er aanwezig is. De zakken hangen met de cadeautjes in. De dingen op de achterkant, dat zijn Jasmina en Justin Wagemans. Dat zijn de zoon en dochter van de ontwerper van deze culturele stoet. En wie belooft, ook de kerstman met zijn rendier komt langs. Ook daar kent je strak met op de foto bij de tent. Eigenaar is Pets Animals Verhuur uit het Gelderse Appelterm. Die komt hier dus met zijn rendieren, echte rendieren langs. En ook intussen weer even scènes opgenomen van In Steen is niks te beleven. De welbekende figurant hebben ze een albino patchje. We pas geleden nog op het popfestival Koningspop in Eelsen zijn opnames gemaakt. En die Carnaval Mondial. En ook hier natuurlijk even opnames te maken voor de promotie van de gemeente Steen. Steen is toch niks te beleven. Maar hier is heel veel te beleven. Dankjewel. Kerstman, dat je ook even de reis van de Noordpool gemaakt hebt naar Bergen en Maas. Ja, en als we in de winter zitten, dan gaat het ene feest over naar het andere. Subse Kerstmis, nieuwjaar, 3 Koningen, een LVK en dan beginnen we weer aan de carnaval, want dat is natuurlijk een van de eerste dingen die we in het nieuwjaar altijd gewoon metmaken. Ik heb heel veel informatie van carnaval, maar dat boeit het weinig niet. Dat je carnaval vieren in het algemeen hier. Even kijken, nee. We hoeven gewoon niet te vertellen wat we dan kunnen. Wat men doen, die weten dat wel. Hè. Carnaval is zijn oorsprong in Venetië, in Italië, over heel iets terug in de geschiedenis, met de welbekende maskers. Maar die worden toen nog het ganse jaar gedragen, bij feesten en gelegenheden, zodat iedereen ongemerkt met kostuumende feesten van alles kon uitvreten, dat niemand hem of haar herkende. En daar werd natuurlijk ook muziek bij. We hebben hier de Zanderband, Diversario uit Heerlen.
Steen is een schat te beleven. Hey Henkie. De Samba-band zijn alweer in de Stoor Eiksloot gekomen. 3 jaar geleden, 4 jaar geleden sinds opgericht. 40 enthousiaste leden hebben ze hier. En mochten dit jaar de opening doen van het WMC in Kerkro. En de band is geadapteerd door het grafisch ontwerpbureau ID uit Beek. Het carnaval dat wordt overal gevierd, maar ook natuurlijk hier in Berg en de Maas. En hier voor de Lombokkers zitten, die ook elk jaar weer zorgen voor de vastelovend. En hier is het gebruikelijk dat op dinsdag de optocht doortrekt. Dus als je dan al een paar dagen in de optochten zit, je kijken hier in de regio, op zaterdag naar Meers, zondag in Eelsen en Verstein, maandag in Urmond, dan kunt je op dinsdag nog een keer hier in Berg en de Maas komen. Klein maar fijn. En uiteraard hebben ze bij carnaval dan ook het nu echt hier dat organiseren. En hier in Berg en de Maas zijn voor de Salonbokkers en die komen dadelijk ook hier voor ons langs. Voor de Lievenberg, die weten het, dit jaar is een iets andere opzet weer gekomen. Het gaat nieuwe ideeën bij de vereniging. En we ook weer klaar te zijn voor de toekomst. En zoals we iedere vereniging in het dorp, en ook in het dorp, ik weet het wat je allemaal vandaan komt, misschien van Wiedeweg, uit Brabant of wat dan ook. Iedere carnavalsvereniging kunt altijd wel nu leden gebruiken om de doorstroming leven te houden. Prinsen, ja, die weten wie het eigenlijk heet. Met de nieuwe vorst en op de wagen, uiteraard het kroonjuweel voor dit jaar, wat ze gekozen hebben. Ben en Carla Rijntjes, gisteren liepen ze nog in de optocht onherkenbare Chineesjes met. En een adjudant Ed Bloem en de hoofddame ex-prinses Carla Wienans. Jeugdprins Nino Straubie van de Schwel. En excuseren de jeugdprinses, want die heeft vakantie op dit moment. Die is nu naar de Maas. Dat mag ik het niet gebeuren. Dit is onze eigen vereniging de Lombokkers in Berg. Houd je vast, die kunnen we verder. Ja, het Venetiaanse carnaval, waar de oorsprong eigenlijk wel ligt. En dan is er nog een jaarlijks terugkomend festival en dat duurt het zelfs 12 dagen. Dus die pakken het gedruimer, die doen er nog een ganse week bij. Maar ook daar eindigt het natuurlijk op vastelovend, de dag voor Ash Gonzig. Er wordt al melding gemaakt vanuit 1268. Toen droegen de maskers gewoonlijk door het ganse jaar heen, bij feesten en partijen. Maar ook dan gaat anoniem over straat kunnen gaan, dat niet iedereen wist waar ze uithingen. Ze gaat weer nu de app op de telefoon hebben, dus ze kunnen kijken wat ze best. Dan denken ze vroeger dat masker voor het gezicht hadden. Ik kost even bij de buurvrouw een buurten hebben, zonder dat de overburen vrouwen in de gaten hebben. Ja, wel in de gaten, maar niet wist wij ook. Maar ja, dat heeft niet lang geduurd hoor, wie die later onder regime komen van Lombardije en later Napoleon. Dat wordt nog iets strenger, toen is dat afgeschaft. Toen mocht dat dragen van maskers niet meer, alleen nog maar met de vasteloven, we nemen ja door het ganse jaar heen. Door doet gespeeld de vriendengroep bij Uitberg aan de Maas, het Venetiaans carnaval en de kostuums, wederom gemaakt door Tineke Jules, Tineke Engelen uit Rumming. En de praalwagen, dat is weer geboet door de buurt Kanaalboulevard en dat geadopteerd door Tummers, Kunststoffen uit Schinnen, ook een van de sponsoren die voor dit evenement. Dit is de Venetiaanse carnaval, uitgespeeld, rijk kleurenpalet. De Po, traditioneel getransformeerd, gaat naar over naar de gondel toe. En de gondelier erin, Pim Langerak, Nieuwberg aan de Maas, met een gast, de lopen al meug is. En de kraaienmaskers, wat vanuit Venetië bekend zijn en ook hier
hun entree gedaan hebben. De maskers met de snavels, dus die vogelen, die heet eigenlijk Il Capitino. En die andere met de gezichten, dat zijn de riddermaskers Bauta, worden die genoemd. En iedereen hier in Nederlands Limburg wordt vastelavond gevierd. Nee, ook in België. En de volgende kleurrijke groep, dat zijn de carnavalsvereniging de Snottenbellen uit Vilvoorde. Nog niet zo'n oude groep, in 1994 zijn ze opgericht, 93 opgericht, dus 24 jaar aan de gang. Zal ik hem oplossen? Als we carnaval hebben gehad, de pakjes weer gestonkt en gestreken, de kas ingaan, of de lommelenzak in, als er niks meer is. Dan gaan we toch langzaamaan richting lente, dan begint het beter weer te komen. 21 maart, dan begint het weer tot 21 juni. En dan weer nog de dag weer langer. En op 21 maart is de dag net zo lang als de nacht en dan gaan we weer naar de betere tijden toe. En 14 dagen na de carnaval, ja, dat is het boosje, hè? En dat wordt ook weer uitgebeeld in de volgende groepen. Boosje is niet meer wat het geweest is, ik het allemaal wel beamen. Vroeger, dan hebben we nog 2 dagen christelijke dag, dan ging ze nog 2 keer naar de kerk, ook op de maandag. En tegenwoordig naar de woonboulevards en de autoboulevards. En de eerste groep die hier langs zijn komen, die melden zich al aan. Dat is Le Grand Feu de Bouche. En die ontsteken het vreugdevuur in België in Namen, of bijnamen, daar ligt het plaatsje Bouche. En die gaan dan boven op een groot plateau, hoog plateau, dat iedereen dat van wie af kan zien, maken die dan een groot vuur. En het is eigenlijk ook wel het grootste en beroemdste vuur van Wallonië. Ja, en omdat 7 een christelijk getal is, maken ze 7 vuren. En daar wordt flink aan gewerkt. Daar gewoon zo'n 5 maand werk aan vooraf. 8000 houtbundels worden bijeengestapeld. Om dan op de dag het grote vuur te gaan ontsteken. Deze groep uit Bougie is geadopteerd door Boelsterantal. En ook die moeten een wieënweeg maken en vanaf Namen, dus toch niet voor de deur. Allemaal vuurduveltjes uitgebeeld. En zijn we nog bezig de reus Don Juan uit Oostenrijk, de zoon van keizer Karel. En hij is in Bougie gestorven in 1578 en ze houden hem nog levend met deze uitvoering van hun reus. Zei dat ze de afgelopen maandag verteld, hij is een paar keer in Namen geweest. Toen kijken we het tot aan toe en zei dat is echt gigantisch wat in die buurten daar georganiseerd wordt met zo'n Paasfeest. Dat is niet te vergelijken met de paasvuren wat in Nederland aan de kust gedaan werden door studentenverenigingen. Dat is echt gigantisch daar. Dus als je er ooit een keer gezien hebt om daar aan te gaan,
is dat misschien een aanrooier. Maar ja, hoe het brandt, dan wordt ook geblust weer in, hè. En daarvoor hebben we ook brandweerlui hier. En de eerste, dat is een groep uit Hunsel, Stichting de Oude Pomp uit Hunsel. En vroeger waren er nog geen brandweerkazernes. Nee, als er een brand wordt, dan wordt snel met omroep horen geroepen van brein. En iedereen wat in de turp hoort, die komt helpen. En heel gebruikelijk, wij worden toen nog in de turp, dat hoor ik kapper, de bekker. De postbode die toevallig langs sleept. Allemaal nu wat huiswerk hebben, toeswerkers, die worden ook bij de brandweer dan met de blussen, die wordt erbij ingeroepen. En er zeer nog wel, dus ze komen in een gewone dagelijkse kloffie naar naartoe gerend, de bekker vanuit zijn mailbak, gewoon hup, meteen erachteraan. De pastoor vanuit de kerk, iedereen wat in de buurt wordt, want het hoort, die komen toen nog niet helpen. Ze moeten hem zelf trekken, er zou eigenlijk een peertje voor komen, maar ze zijn een koetspoor. Nu hebben ze ezel in de veel lopen, ja. In ieder geval normaal 4 peertjes toegebeurd. Het is Rauwkom uit in Justad, in Tsjechië is hij inderdaad goed in 1904 is hij gemaakt. En ook het... We hebben 300 liter op en hierachter komt nog een klein handpumpje. Dat was voor de eerste bluswerkzaamheden. Uit 1889, toen wordt hij gebouwd in Letland en is later tot in 1940 in de provincie Zeeland gebruikt. Klein pumpje, maar dat kost het ook behoorlijk met de weg doen. Alleen moet zorgen voor een waterreservoir. Die wordt niet zelf aan zuigen en de eerste, dat kost wel met slangen beneden. Die wordt zelf aan zuigen en kost dus op de plek zelf neergezet weer. En die Porsche, ja, er waren natuurlijk ook Porsche hier bij hier. Grote en kleine Porsche hier vrieveurig. En zelfs een van het Paaseiland afgehaald. Versierde eieren van Roger-eieren. Rijk versierd met uitgewerkt juwelen. En Peter Karl Fabergé, die ontworp die voor de Russische tsaren en voor het volk wat flink het centenij. Tussen 1884 en 1970 wordt die hier nog gemaakt en tegenwoordig betaalt ze door kapitale vuur op de kunstvervelingen. En hier hebben ze Berg in de Maas gratis en voor niks langskomen. Praalwagen, wat langs ging net Julianastraat, Raadhuisstraat hebben we dat gemaakt en geadopteerd door het Zadelijk Congrescentrum met Kaar en Beek die ook voor de catering vandaag gezorgd hebben. Dat is gewoon weer van liever in de lente met de meifeesten die ook op veel plaatsen plaatsvinden. En deze groep is het de Weverke uit het België Genk. Genk hield ook zijn tradities in ere. Opgericht in 1970, nog altijd aan de Genk. En ook op 1 mei op de Openrade in Genk. Heel veel folklore en daar zijn ze nog altijd present. En wel met een 30 mensen deze groep, maar ja, het is nog altijd vakantie die nog door zijn er stil van op vakantie. Ja. Ze dansen in gans Europa, dus ze komen op heel veel plaatsen. Een groep geadopteerd door Euse Curvers, mobiele catering die ook werkt aan de baas. Met dadelijk om de bocht hier de praalwagen wat bij de meifeesten werd. De lente en de natuur, dat geeft weer een volle bloei in mei. De veranderingen zijn dan beginnen klein, maar uiteindelijk is het weer uitbundiger. De insecten beginnen weer rond te zoomen. De biekjes komen weer uit de curve. Die gaan weer op zoek naar de bloesem. En die zult je ook zien in de wagen waar een grote biercurve op staat. De koningin die deed haar werk weer aan. Is bezig met eikens leggen. De werksters die gaan ervoor zorgen dat de echte werkbieren uitkomen en gaan daar. En die zorgen weer voor de puntjes honing.
speciaalwagen is geboet door de buurt Achterdijken. Geadopteerd door drukreisvrije Lippert Zuid-Voerendaal. En daarmee is alles jong. Die schuifjes en zo. En ook die kindertjes, ze zijn ook met jeugdvuurwagen. Er zijn er 3 kunnen nog gaan. Vlinder en Lizzie en de derde. Die tussen de liggen. Bente is er ook weer gekomen. Wat een mooie naam, hè, voor mij. Met zo'n wagen, die Miekes aan Vlinder eten. Vlinder is de dochter van Robert Bux. De volgende groep wat dadelijk aankomt, kan ik alvast vertellen. Die hebben gemeuten door de bocht te komen. Dat is de Jonkheid Sint Aloysius uit Meer. En die hebben de Meidan bezig. De Jonkheid Meer, met een oude okswagen. Omgeboet voor het jaarlijkse ritueel van de Meidanholen. Voor wie in de optocht een gat kleinere, als dat zie je hebben we daar. En Meer zelf te steden een meiboom van 30 meter. En Krivrie niet plat door de bochten neer, dus we hebben gekozen voor een Meidan die uit het eigen Berg aan de Maas. Dat Meidanholen in Meer en ook in die regio's zoals Zuid-Limburg is dat traditioneel. Het doen ze al eeuwenlang. De Jonkheid, dat is een vereniging van ongehuwde mannen uit Meer. Dat is in alle dorpen. Stagnatie. Ja, dat wil ik al vertellen. Ja. Ik ben in het gaten maken en het verhaal te vroeg het gaat kunnen vullen met een boom dadelijk. Ze hebben inderdaad gebeurd en geluk dat hij van 30 meter net met gekomen is. En dan heeft er een hoogwerker en nu had ik of een Chinook helikopter voor het leger of zo, om daar niet te laten kijken. De Jonkheid Meer morgen vertellen, die gaat al terug tot 1690, zo lang zijn ze dan nog bezig, die jaarlijkse traditie. En wie gezegd, dat zijn dan de ongehuwde mannen. In alle vreugde gaan ze de bosje in, omdat ze lekker spek en ei van de vuren hebben gehad. Dan gaan ze in de Eperhei kijken naar een nieuwe Meidan. En dan zoeken ze een schwannen rechterhoed van zijn 30 meter. Die wordt dan naar Meer getrokken met een hoop paard. Ondergang wie ze beschikbaar zijn. Vroeger in de gloriejaren is dan 20 paard in kolonnen lopen die dan de Meidan naar Meer gingen brengen. En dan aangespoorde de manners wordt het dan door hen toegebracht. En dan wordt de boom traditioneel overgedragen aan de gehuwde mannen van de dorpen, in dit geval Meer. En die moeten dan met stiepen zorgen dat de boom rechtop komt te staan. Daar worden dan de linten aan vastgehangen en de boom blijft een gans jaar staan tot er afgebroken wordt. Dank je, fijn dat je terug met de chef uitvoering van dit evenement. Ja. Ja, maar ik word het niet eens gaat voor u. Volgens kom je met de doom voor de moeder, want je kunt ook al het van. Ja, daarom is het gewoon smakelijk. Ik kreeg alles voorgeknauweld. Kijk maar, het shit in het Hollands, ik hoef het alleen maar plat te vertalen. Nee, dat is niet lastig. Ja, dat is genoeg hier. Ik ken gewoon Steens, ken ik. En ik ken een beetje Hollands en doe daarnaast. Dat is net, dat is prachtig. Oh, geweldig man, dat ken ik net voor u. Dat is het, aan die beetje nooit. Ja, maar dat is toch prima? Maar dan is het weer niet meer te verstaan. Nee, maar ja. Voor die knuppelen nog niet met de boom hier. Ja, maar dat is een flinke knuppel, dat boom. Dus ze krijg je het ook niet goed. Dan heb ze een loog van. Ik denk toch dat ik een zij gaan holen. En dan moest ik dat loog, moest ze gaan toebouwen. Ja, maar dat is maar goed dat je hier gekomen bent, want anders stond ik hier alleen. Hè. Misschien kan ze nog eens gewoon opnieuw beginnen. Zou er u zijn dat je mis hebben? Vertelt je hier eens. Wie bevindt je? Vertel eens even. Ja, meer. Moet meer. Meer is... Lek boete, ja, denk ik bij doorbij. Boete lekker. En die hebben een oude oogslagen omgeboet met het jaarlijkse ritueel om de Meidan te houden. Dat doen we hier te vissen. Zus nee, zus in Heelsen ons, dat bij de dikke steen. In Heelsen? Ja. Oh, daar komt nog zo'n ongetrouwde. Het lukt niet eens heel. Als je zo blijft rondlopen, krijg je er nog zijn. Kom eens bij man. Waar komt eraan? Komt de knuppel. Die hebben hem kapot gezet. Ja, een slecht korter gemaakt, zus. Oh, dat ken ik het ook. En die zijn allemaal niet getrouwd. Ja, soms gaat hij met vliegen. Dat is het ook. Hij is getrouwd en zo, hè.
Ja, je zegt het ook, hè? Net is wel ver. Ah, nee, dit. Dat je goed, hè? Je wordt wel kut anders, weet ik nu maar weer. Ja, dat wordt toch nog even een sneltreinvaart hè, met flink aan scheuren. De Meidan hier door Bergen en de Maas. Het jaarlijkse evenement hier. Ze hebben ook een paar eens om het werk. Is geplaatst, de lente is in volle gang en daar zijn we nu even in stilte van het genieten hier, hè, met het waterig zonnetje wat toch nog wilt gaan duwen. Nog over in de scène is over naar de zomer, wel, ik zijn hier toch tamelijk in lu. Met een regenjas, een jasje en een paraplu bezig, dus dan gaan we het hier op het pleintje maar zomers maken. Hè. En in de zomer dan is het ook wat tijd voor de Schuttersfeesten. In het begin van het seizoen dan beginnen veel chutterieën met zelf in de koning scheten, ook burgerscheten is van ons erbij. En dan gaat men zich toch langzaam weer opmaken voor de bondsfeesten en uiteraard het gewate OLS in wat elk jaar is plaatsvindt op de eerste zondag in juli. En nu wil het toeval dat we nu een paar chutterieën gaan krijgen, dat we dadelijk hier langs zien komen de chutterie Sint-Sebastianus uit Meer, waar net ook al de jongere groep van langs komt met de Meidan. Die hebben vandaag hun 450-jarig bestaansfeest. Dat zou eigenlijk een groot verbroederingsjubileumfeest vandaag zijn op het Dorpsplein in Meer. Maar dat gaat door omstandigheden helaas niet door. En omdat ze daar niet over te zijn, kosten ze vandaag een volle bezetting hier aanwezig zijn om het culturele stoet in Bergen en de Maas. Om het prachtige tot vandaag op de feestdag hier naartoe te komen. 450-jarig bestaan. De chutterie Sint-Sebastianus uit Meer. Dan wordt het eens even komen. Net in het midden het keizerpaar. Als je het goed hebt, de mensen Pieter en Annemie Scholtes. Ja, klopt dat. En de koning Pierre Zende. Nee, Groningen. Zou het wel willen zijn, hè? Ja, dan moet je Facebook bijwerken. Ik heb dat vanmorgen nog opgezocht. In ieder geval prachtig dat zie je hier langskomen. Prachtige chutterie. Ook elk jaar in de stoeten bij het ZLF en ook het grote OLS zijn ze erbij. Maar waar we natuurlijk ook heel trots op zijn, dat is ons eigen chutterie uit de Berg Nattenhoven. En dat is natuurlijk Sint-Hubertus. Ook al opgericht in 1948, lekker in de oorlog, Ziegels. Dit jaar uiteraard weer vlieggewerkt op het OLS, zit er 10 geworden. In het midden uiteraard weer met de keizer voor het leven, Heer en Helmut Zeeman. En de koning, Mieke en Tanja Smit. En de mooiste hofdame dit jaar op het OLS, die heeft daar gewonnen. En dat is Britt Smit, daar heeft ze een extra prijs voor gekregen. De kleine, die moet je even verklappen. Hetzelfde kostuum als de koningin. En het heeft de jury daar zeer goed bevallen. De chutterie Nattenhoven. Dankjewel, ook voor u hier de aanwezigheid. Traditioneel zou ik zeggen. Hè. Geen oogst doet zonder ons eigen chutterie. De pijlwagen die dadelijk gaat langskomen is weer geboekt door de buurt Nattenhoven en geadopteerd door de Rabobank, Westelijke Mijnstreek en ook Bloemenboutique Monique uit Elsen heeft daar haar bijdrage aan geleverd.
Het zijn altijd de buurten uit de berg die de wagens bouwen. Als ze ontwerpen klaar zijn, dan komen ze bijeen op de avond. Dan kunnen ze via loting erachter, kunnen ze dan hun praalwagens uitkiezen die ze willen gaan bouwen. En op een gegeven moment krijg je dat soms 3, 4 verenigingen dezelfde wagen willen bouwen. Ja, dan moet er gewoon weer geloot worden. Zo simpel werkt het. En zodoende heeft de buurt Nattenhoven deze praalwagen gemaakt van de Chanterie. Waarin we duidelijk herkennen de gedecoreerde medailles die ze kregen, de plakkaten die uitgedeeld werden, de oorkondes en uiteraard diverse boeketten wat de koninginnen dragen. Bovenop zit er een witte hijs met daarin de zilveren vogel die normaal gedragen wordt door de koning, die dat dan voor zich op de borst hield. En de rest van het koningszilver, wat in de eeuwen vergaard is door de Chanterieën, ligt daar dan onder. De praalwagen is de buurt Nattenhoven met de bloemen van Monique uit Eelse. Goed naar de medailles kijkt, dan zijn er ook de namen erin gegraveerd. Voor wie daar niet goed, dan zijn we kopie toch de inscripties van wie de medailles dan uitzet, wie de koning geweest is in welk jaar. Of eventueel OLS-onderscheidingen voor zoiets die gaat zo gezien. Nou, Nattenhoven heeft er zo behoorlijk het van. Alleen ene ontbreekt nog en dat hopen we volgend jaar met te maken. Dat is de nummer 1 plaats, want dat heeft Nattenhoven nog net niet gehad. En voor wie daar werd er weer getromgeroffeld. We zijn niet alleen Chanterieën actief in Limburg en Brabant, ook gildes. En de volgende wat langskomt, dat is het Sint-Catharina-gilde 1480 uit Weert. Kom maar zien. Vanuit die tijd bestond ze al, nooit een onderbreking geweest en dat is uniek dat een gilde zoveel eeuwen al bestaat. Ze bewaren tegenwoordig ook dat het Nationale Inventaris Immaterieel Cultureel Erfgoed Nederland. Dat betekent dat ze dus op heel veel culturele evenementen in binnen- en buitenland aanwezig zijn. De kledij die ze dragen, wat je dadelijk kunt bekijken en aanschouwen, is afgekeken van schilderijen van Frans Hals. Dus niet alleen in de buurlanden, ze zijn pas geleden ook nog in Tsjechië en een weekend in Praag geweest. Ook daar zijn de culturele evenementen, niet van niks. Praag is een van de culturele steden van Europa. En daar werd zo'n gilde, wie die van Weert, dat die dadelijk langskomen, ook bij. Niet alleen het gilde, maar goed, ze hebben dan nevenbieders. Ook de Chanterie, ze hebben 2 Chanterieën in Weert. Die ook altijd mee doen aan de oude Limburger. Dit jaar waren die niet gekomen met de 2. En de koning van dit jaar geschoten heeft, dus Henk Heesakkers, hij is de koning van dit jaar. Prachtige groep. Frans Hals is al bovenop zijn wilksje met trots toekijken wie dit komt langs gemarcheerd. Wie hij uitgeschilderd heeft is die een levende leven aanschouwen in Berg en de Maas. Sint-Catharina uit Weert. Welkom hier in Berg. Fijn dat je erbij bent.
ik al voorbij het thema Oogstfeest, het Oogstdankfeest, wat hier allemaal op draait in Bergen aan de Maas. Elk jaar weer in augustus, dan vieren we dat hier. En vuur op de heilige Isidorus zelf met zijn pleugstje. Een eensjarige braadbandertje heeft dat. Het was de boer zelf voor doen, voor wel herduwen. Soms was de peert voor zitten. En dan werd er natuurlijk ook muziek in de oogststoet. En dan voor de buren uitgenodigd. De blaaskapel nuchter vertrok uit Grevenweg. Nuchter vertrok en straks staat toegekomen. Vrij enthousiaste jeugd. Nog niet zo lang aan de gang. In 2015 zijn ze pas begonnen, dus 2 jaar aan de gang. De leden komen hier uit de regio Grevenweg, Sittard en Zusteren. En nog met omliggende kerkdorpjes. En uiteraard op de boerenfeest werd ook deze oogstdag. Een feestelijke kaart dit jaar. Die ook bij bruiloften gebruikt wordt. Uiteraard weer in de Schwanne België trekknol de veur, zoals ik dat werd, ook hier op de oogststoet. Jarenlang hebben ze elk jaar erbij geweest. Later wordt het culturele stoeten, het wordt de peertjes steeds minder. Maar dit jaar zit er weer genoeg erbij. Maar ook dat het uiteraard de 70ste stoet is. Hij wil heel lopen geloof ik, hè? Ja, ja. En daarachter komt een vierbielige oogstwagen met de korenshow erop. Ook die werd getrokken door 2 Belgische peert, dat werd wel aan het drinkelen. Lambert Teunis uit Waalre, Brabant, is eigenaar van deze onderdelen. Vooruit van oudheid die in de oogststoet, tegenwoordig culturele stoet, dus we gaan dan nog gaan terug in de tijd met het oude fietsen. Nou ja, het zijn er nogal. Die komen uit het fietsenmuseum uit Hoei. Dat ligt 40 kilometer onder Geluk. Dit jaar een keer gaan opzoeken, want ze willen kijken wie het met fietsgeschenkvleuger. Die een van de eerste wie het ontstaan is in 1884. En een loopfiets, dat waren de eerste fietsen. Nee, je toen nog geen trappers. En dat is ook de reden waarom de heren fietsen en stangen hebben. Dat komt door de oorsprong van. Het wordt toen nog niet gewoon een rechte stangen die is gehandhaafd. Tegenwoordig worden weer fietsen ook in andere hoedanigheden gemaakt. Ook hier de grote wielers met een kleintje erachterop. Ja, waarom dat men dat ooit zo ontworpen heeft, dat volgt men zich nog dik af. Hè. Zo onhandig, maar men kan er toch weer met. Het is allemaal te zien in het fietsenmuseum in Hoei. En bij ja, een stuk achter Luc, zeg maar. Dus een uurtje rijden, dan zit je daar. Fietsen vanaf 1830 tot nu, nou wel. De letsen is een beetje van deze tijd ook aangepast aan de beroepen. Hè. De bekkerij, de curven op zich, voor zijn stokbroeier in te doen. En iedereen wat een beroep hij waar gaat bij moest, daar wordt ook de fiets opgeboet, zodat ze daar bij de wegkosten. Super veel ook deze driewielerieën van de patisserie. Of zijn nog een lekkers bezigheid, dat weet ik niet. Hij komt zijn fiets showen en niet wat erin zit. De postbode uiteraard met zijn bakvuur op, waar ze een kalabas op kon zetten. De kabitlampjes nog vuur op de fietsen. Al moderne met medailleur erop. Ja, hij deed het nog, meneer Kamis. Hij heeft het geweer bezig, onder de zaal. We zijn een echte herdershond. Maar dan met een chique velo. Ja. Kijk, de meesten hebben de toe het vuur op, zie je de toe achterop. De laatste. Ja, pijltje hè. Ben je vlog in de been? Ja, ik denk een twinkel erop zetten.
Dus als je het van oudheid houdt, 2 weken geleden een ene koers door, nog een met veel outfits door. Maar dit is al veel meer. En als je er eens een nate zondag aan wilt wijden, of je het wet wat gedaan wordt, als er steeds een keer niks te beleven is, dan kun je alsnog naar dat fietsenmuseum door in Hoei gewoon. Daar hebben ze geen hoei gegeten, dat is weer van Schinveld, dat is weer anders. We hebben nog meer antiek in de stoet weer trekken. Ja, dit is zo'n oude oud wegeltje, dus moest me afvragen of er nog loopt. Maar hij komt toch langzaam aan de berg opgetuft weer. Een antiek vrachtwegeltje, hè. Want ja, vroeger moesten de boeren alles doen met de peren en kar en met de aangepaste fietsen. En een rieke boer, dat kost zich toen al eens een vrachtwegeltje aanschaffen, hoe er met naar de veiling kon schoon of zijn handelswaar naar de markt kon brengen. Of de beginnende kolenbuurtjes die de zak met kolen achterop kosten zetten. Dit is een Citroën C4 met een 1750 cc motorje erin. Eigenaar is Ton Telen uit Posterholt. Ton, en een prachtige wagen. Ton, er komen de schussen per fietsers langs staan. Die laatste madame, die enige toedag erop liggen, die denkt het beter als die van dik. Moet maar eens even gaan kijken. Die is al niet eens zo, nee. En die denkt er toch niks met. Dat was een verademing voor rieke boeren toen er die zo'n uitje kost aanschaffen om naar de veiling of naar de markt te gaan. Of de familie te bedelen. Hè. Met inderdaad de Schwan verder achter me zeggen, de Schwan veldboeket, bezongen door Thea Morey. En dat komt hier zomaar langs. Nou, we blijven nog even bij de boeren. En we gaan naar het Totaaltheater uit Den Bosch met de koe. Die hebben Milo de koe metgebracht. Vroeger waren er nog wat jarenboeren, maar dat is er weer uitgeschreven. Heeft ze er maar 1 koe overgehouden. En die deed alles. Vertel eens even hoor, wat dit koe vreemd. Die is een beetje verkouden. Zoveel krauwen nou. Klaarheid, die koe is verkouden. Ja, daar kan je niks aan doen. Ik ben Bertus 4, hè. Ik heb 4 broers. Wat zeg je? Bertus 1, Bertus 2, Bertus 3 en Bertus 4 en ik ben Bertus 5. En dat is Clara 3. Clara 3, kom eens even. Weet jij nou waarom hij Clara 3 heet? Weet jij dat? Nee, natuurlijk niet, maar dat doe je niet in onderscheid. Nee, kijk, luister goed. De vader en moeder kwam bij de derde poging. En klaar was Kees. En de vader heet Kees, hè? Nou, hé, maar wij moeten gauw verder. Ja, anders wil ik niet melk zoeken. Nee, die komt zich melk halen. Ja, het is dat er gaat heel de boog omgeen als schoolscholers aan de neepjes veulen. Ja, en de boeren, en de rieke boeren, heel een tractor. Hè. En daar komt er een paar Schwannen van langs, die hebben goed Pruisjes laten komen uit Mille, vlakbij Tudderen. Pas geleden ook nog een groot festival nog geweest. Dit is een fan dieselros met erachterop een Heumeijer. Een Heudreier. Dat van ons zei vroeger rijden tot 3, deze rijdt tot 4. En ik dat is al helemaal niets goed gerekend. En het doet F1 in 1954. Goed boejaar was dat. Kan ik u de ervaring vertellen. Met de gruntekar, met de ermtekar, hoe ze zachten en de Duitsjes. En ook dit hier is een Duits F1 oude 1954 degelijk materiaal wordt toegevoegd. Daarachter gaat Vieneren.
wordt ook voor de boerin, hè, die kost ik heb makkelijker wat doen gewoon. Vent dieselros. En die had een vuurpleugje achter zich hangen. Ah nee, twee vuur. Links en rechts aan, moest de vuur wel om kunnen rijden. Links liggen de eerappelen, rechts liggen de kwatten. Ook allemaal weer te zien in het museum in Tudderen. Er komt nog meer de berg op getuffen. Dat is een vaart D130, ja, dat zie ik ook zelf op opstaan, hè. In 1956 geboet. Ook een goed nieuwjaar. En dit in de graasmeier, vuur op, wel opgeklapt uiteraard, en erachter en een gaffelheiwender. Ik weet het hij rechtop, dat wordt nu strak langs komen, hè. Ik weet het hij op 4 rolde er meer op, en ik weet het de loop in, zodat het hij goed gedreigd kost weer. Een paar keer terugreer. Een paar dagen wat de link in wordt, hij in orde kost het weer in Brussels beentje doen weer. En dan drachten we nog de vaart D88 met een klein kerkje, ook voor de kleine producten op te doen, de melktuiten. En eventueel de kisten voor de familie te brengen, want ja, het is boerworst. Dan is ook meestal nog een afname in de families die ook hier de eerappelen moeten hebben voor de winter. Of de appelen voor de appelmos in te wekken. Dan komt het wel goed van pas aan zijn wagen. Luchtje 58. Ook een goed volk vanavond ook zwaar doktoren. En de man Olraad zware lijnen met veerwielaandrijving. Dus er zit je vuur op ook de dikke overbrenging. Het is dat niet gauw vast, is er naar achter slippen zo raken, trok als ik vuur nog goed. Dan ik ga het voor je dat technisch bedrijf in Heerlen. Aandrijving op machientjes, misschien nog bezig of zo. En een eiger. En nog een duwt achteraan. Ook de meentjes kunnen daar goed met de vroeg. Als een beetje uit het boerenleven komt, dan is meestal tractorieën voor te zijn in een automax. Ik zat zelf alles manneke van 13 op een tractor bij Smeets en Kazen. Door de piramiden op tussen de appelbumkjes en zo. En wie het groter wordt, dan wordt seizoenswerk, dan moeten we Maastricht de stoepen tegen de onderkroetje gespoten weer. Maar van een kleine tractor, er worden 4 tegels bereid. Dan mogen we voor de stoep in Maastricht varen en de man heeft tractor het onderkroetje kapot te spuiten. Dat is echt hoor. Chef Smeets uit Kazen, dat deed dat als seizoenswerk. En ik mocht dan op de tractor door Maastricht. Meneer, wat kom je doen? Is dat tegen de mieren? Nee, dat is tegen de hom, zeker. Ja, die snapte dat niet, dat ook onkroet kon schrijven in Maastricht. Maar Kelge verlangt dat je 12 jaar wordt, 14, 15 jaar in dat tijd. Das war einmal, schön war die Jugendzeit. Leni und Ludwig zullen er al even. In ieder geval als je houdt van oude boerenwerktuigen en zo. En Tudderen, net over de grens, links bij dat ijssalonnetje daar, wat iedereen wel eens een keer bezocht heeft, daar ligt ook het Bouwerenmuseum. Dat is zeker de moeite waard om een keer naartoe te gaan. Kun je ook in de schuren zelf, er zijn kamers ingericht, de hoeskamer en de gooikamer en de schuren en zo, wie dat vroeger op die boerderijen naartoe ging, met authentiek materiaal. Echt zeker de moeite waard om je door een keer te begeven. En dan ook terug gaat gewoon eten bij de Iselon. En er ligt ook nog een Griek neven, dus een dag in Tudderen is zeker niet verkeerd. Ja, we zitten in de zomertijd, dan fladderen links en rechts ook de vlinders rond. En dus straks heb je er nog zijn langskomen die vleermoes, dat wordt Leonard van het Schelsentheater zelf. Ook dit is weer een
afbeelding van vlinders, ook weer van het Danstheater Leonard uit Bielefeld. Bloemen en vlinders worden daardoor uitgebeeld. Nou, die gaan de hebben hier. Maar zo ik met de jonge boksen, dan hoorde ik gewoon de spullen. Dat was na die weg. En was het einde. Ik zit er gewoon niet. Ja, dat is zo knap van de dames, hè? Dat de ganse stoet en ze beginnen pas. Dit is pas de tweede straat. En ze moeten nog het ganse durren en druk. Dan wordt je bij zes even verklappen weer. Danstheater Leonard uit Bielefeld. De bloemen en de vlinders. In dit gevolg natuurlijk de muziek. De muziek hem altijd voor het hoogtepunt in deze stoet. En dat is uiteraard de Harmonie Sint-Jozef uit Berg aan de Maas. Met nog 64 spelende muzikanten. Dat is nog altijd een bruisende vereniging. De jeugdharmonie die was gisteren hier aanwezig. En ook op het Waterkomer zelf langs. Dus eigen Sint-Jozef. 18 november geven ze een nieuwjaarsconcert in het multifunctioneel centrum hier in Attenborough. Of uiteraard naar de praalwagen. Voor onze oogstkunningen geboet door de buurt Soesdijk en geadapteerd door Resort Bosmolenplas in Pannenheel van Zwabiet. Helpen zo met. En op de praalwagen zit er de horen des overvloeds, het symbool van de oogststoet. Het vruchten, het fruit en alles wordt weer gesymboliseerd. En bovenop natuurlijk de trots van dit jaar voor 2017 onze oogstkunningen Mirna Munsters. We hebben er wacht op de wagen gezet. Het is een klein stuk, dat we zullen we goed kunnen zijn. Maar dan kunnen we ook de wind aan de gaan. Het is toch een beetje frisjes, hè? Maar ja, volhouden. Komt goed, komt goed. Vanavond een lekker warm bad. Onze oogstkunningen Mirna werkt bij ons voort voor de beroepsopleidingen van beroepschauffeurs. En natuurlijk ook bij diverse verenigingen die in werktijd zien met. Ze speelt klarinet bij de Harmonie Sint-Jozef die net voor ons opging. Die nu in deze opwaarden springen. Ze is bij de tieners in de Bergse Brugjeugd betrokken en ook lid van de sponsorcommissie van de Oogstdansfeesten. Dus ook zij is bij de organisatie van dit evenement betrokken. Jammer voor de heren langs de kant, ze is al vergeven. Marvin is haar vriendje. Moet je van hele goede huizen komen om nog indruk te maken bij haar. In ieder geval amuseerlijk en geniet van de zegentocht hier. Een ietsjes frischere berg in de Maas. Maar met een warmhartig toegeklapt door de lui hier langs de kant. Mirna Munsters als oogstkunningen. En dadelijk komt de optocht weer van onderop naar terug naar boven. Kunt je nog een keer kans opnieuw bekijken. En als je denkt van een steen is toch nog gaat te blijven de komende weken,
Dan kan ik erop wijzen dat er volgende week een paar evenementen zijn. Even zeggen, volgend jaar dan zijn we natuurlijk weer hier op 19 augustus voor de 71ste tocht. Voor nu, de tocht die is gedaan. Dank voor je komst hier naar Berg aan de Maas. Fijn dat je erbij hoort. Ik denk het ook wel met veel plezier voor u.